Op dit site is het zo dat een protte winkels aan de toeristische Iselmarkust haar winkels op snij niet doggen. Meestal het van boordjemezen of andere toeristen die het dorp en steden bezieken. Dadelijk zit dat boer nog strenge regels. Nou, het is op dit moment heel verschillend geregeld. In het oude gebied van Wim-Britsdeel bijvoorbeeld mocht er op zondag in principe niet open gegaan worden, was men dicht. In Nijefurt mochten alleen toeristische winkels open zijn. En dat is één ratje toe van regelingen die onduidelijk is voor iedereen, waar mensen ook niet meer weten waar ze aan toe zijn. Waar je ook merkte dat mensen eigenlijk hun eigen invulling daaraan gaven. Op andere dagen open waren dan toegestaan was. Nou, en op deze manier is er een eenduidige regeling die ook te verdedigen is. Ondernemers in Hielpen zochten het plan van de gemeente Likwel-Zielendal net zitten. Likwels Haring Sikkers, die had een supermerk in de stad. Zijn openingstijden binnen in het verliezen troch de jerdere gemeente Nijefurt Gouders gedoogd. Voor u zijn vooral de mooizoeren toch heel belangrijk. En vooral dat het mooi waar is, ja, dat bij mensen vaak rek tussen 11, 12 en 4, 11, 4. We zijn alle keer op het water en op het strand. Dus je hebt er niks van dat het medisch is? Minder. Behoorlijk minder, denk ik. Er zijn een aantal ondernemers ongelukkig met deze voorstellen, terwijl ze in het verleden niet eens open mochten zijn. Een supermarkt in Stavoren mocht niet open zijn onder de oude regelingen. Alleen een toeristische winkel die mocht open zijn in Nijefurt. Benam dus de toeristische winkel wordt nou de dupe van de nieuwe regels. Ze begrepen net dat ze nou winters net meer hiepen maaien. In de winterperiode verkepen ze het souvenirspel eigenlijk alleen nog in de weekend. Dus ik op snijn. Terug de weekend moeten we het van de lokale bevolking hebben. En die komen voor een cadeautje en een postzegel en een kaart. En als het nou ouder onder winters just, maar die Iersbergen, nou hier hebben we natuurlijk topdagen op snijn. Het voorstel van het college van BNW mag nog wel door de rieën heen. Het staat takemoan op de agenda.